Goese familie sleept gemeente voor de rechter na conflict over damwand. Naar ons toe hebben ze ons onder druk gezet en geïntimideerd. En verder in deze uitzending. Geen uitspraak in zaak Nick Bril. En kaartverkoop WK valt een beetje tegen. Goedenavond. René en Tessa Nelis uit Goes zijn in een bitter gevecht verwikkeld met de gemeente. Het gaat de familie al lang niet meer om de oorspronkelijke reden, maar om hoe de gemeente met ze is omgegaan. Het repareren van een instabiele damwand die het huis van de familie Nelis bedreigt, is de inzet. En Goes en Nelis wijzen naar elkaar als verantwoordelijke. De rechter moet daar nu over oordelen. Ja, hier is dus de damwand in kwestie van de gemeente, voor zover wij weten. En die houdt de dijk hier zo tegen. En die duwt nu tegen onze woning aan. Die staat op instorten. Het was de vorige bewoner van het huis die de constructie aanbracht. Het is helemaal verrot, het is eigenlijk net karton. En het had eigenlijk al maanden terug hersteld moeten worden. En nu betwist de gemeente dat het haar verantwoordelijkheid is om hier iets aan te doen. Ja, toen wij het huurden heeft het perceel maandenlang braak gestaan. Dus was alleen onder beheer van de gemeente Goes. En wij hebben het van de gemeente Goes gehuurd. Dus voor zover wij weten is dit eigendom van de gemeente. Goes stelt na de vragen van Omroep Zeeland het volgende. Aan de voorzijde staat de damwand op het perceel van de familie Nelis. René vraagt via de wet Open Overheid de WO informatie op. En krijgt onder meer een document in handen waarin een landmeter van de gemeente zegt: De betreffende damwandconstructie zit op onze grond ongeveer 2,5 meter uit de gevel. Dat lijkt mij duidelijk. Stukken spreken voor zich. Nelis merkt dat er naast het fysieke probleem van de damwand, de manier waarop hij door de gemeente wordt tegengewerkt, een berg aan onrechtvaardigheidsgevoel opwerpt. Naar ons toe hebben ze ons onder druk gezet en geïntimideerd. Er is bijvoorbeeld gedreigd met ontruiming van ook ons eigen perceel. Omdat de gemeente beweerde dat een paar weken later hebben wij de vergunningen aangeleverd. Het blijkt dat alles gewoon netjes staat zoals het hoort. Maar op het moment dat men dreigt met de sloop van een deel van je woning, dan zou je dus een stap terug kunnen doen om niet te gaan procederen. En dat is wat de gemeente heeft geprobeerd. Opvallend is dat in een van de opgevraagde documenten een medewerker aangeeft dat de gemeente juridisch niet sterk staat. De reden waarom dat zo is, wordt niet openbaar gemaakt. Desondanks meent een medewerker Nelis te moeten waarschuwen voor het nemen van juridische stappen. Dat is denk ik ook heel erg ongepast. Dat men je op die manier probeert ervan te weerhouden om je recht te halen. De vraag was, weet u zeker dat u wil procederen? Dat kost veel geld hoor. Heeft u wel een rechtsbijstandsverzekering? Ja, ik vind het ongekend dat de gemeentejurist zo'n uitspraak doet. De gemeente Goes gaat niet in op een interviewverzoek en reageert alleen schriftelijk. Er wordt gesteld dat de openbare veiligheid niet in het geding is. De gemeente ontkent een juridisch zwakke positie te hebben en zegt dat de WO-verzoeken correct zijn afgehandeld. Op 29 januari komt de zaak voor de rechter. Was topkok Nick Bril uit Breskens onder invloed of dronken toen hij over zijn hulpkok heen reed op de parkeerplaats van zijn restaurant in Antwerpen? In België maakt dat uit voor de straf die iemand kan krijgen. De vraag die daar relevant is, kan iemand ondanks de alcohol nog functioneren? Vandaag ging het erover in de rechtbank van Antwerpen. Meneer Bril, gaat u de vrijspraak krijgen, denkt u vandaag? Geen voorspellingen. Nick Bril zou vandaag het vonnis te horen krijgen, maar dat gebeurde niet. De rechter in Antwerpen wil eerst extra onderzoek. Een deskundige moet berekenen hoeveel Bril gedronken had op het moment van het ongeval. Want de politie deed pas 2 uur na het ongeval een blaastest. De politiediensten hebben 2 uur later vastgesteld dat er inderdaad sprake is van intoxicatie. Nu, het is belangrijk om na te gaan op het moment dat hij het voertuig bestuurde wat de exacte intoxicatie is. Omdat de wet een onderscheid maakt tussen een eerder lichte intoxicatie dan wel een zware intoxicatie. En dat heeft implicaties onder andere voor de bestraffing die de rechtbank kan opleggen. Dit is dus een cruciaal element in dit dossier. En de rechtbank is van oordeel, ja, dit moeten wij objectief vastgesteld hebben om daarover ten gronde een uitspraak te kunnen doen. Het slachtoffer, een Brit, verloor bij het ongeval beide benen. Tijdens een eerdere reconstructie wilde Bril al aantonen dat onder invloed of niet het onmogelijk was om de man te zien liggen achter zijn auto. De partijen leggen zich neer bij het extra onderzoek.
Dat zal van belang zijn voor de kwalificatie die dat er door het parket gegeven werd. Dronkenschap of intoxicatie. Het is uiteraard wel relevant om te weten wat de exacte resultaten van een ademanalysetest zouden zijn. En goed, als die door omstandigheden buiten niks zijn wil om, want het toestel dat men eerst wou gebruiken was defect, dus men moest op zoek naar een ander toestel. Als men dan wil herberekenen wat het moet geweest zijn, alle respect daarvoor. Ik zeg het, de rechtbank wil haar werk heel goed doen. Bril wordt ook vervolgd voor schuldig verzuim omdat hij de hulpkok geen hulp zou hebben verleend. Parket eist 1,5 jaar cel, Bril zelf gaat voor vrijspraak. Het proces gaat verder in maart. Een 84-jarige man uit Kloosterzande is om het leven gekomen bij een ongeluk vanmorgen in Terholen. 2 auto's botsten frontaal op elkaar op de N290. Een van de 2 auto's belandde daarna in de sloot. De bestuurder van de andere auto raakte zwaar gewond. De kaartverkoop voor het WK veldrijden in Hulst valt wat tegen. In plaats van 50.000 verwacht de organisatie dit weekend zo'n 40.000 bezoekers. Wellicht komt dat door het ontbreken van topper Wout van Aert. Natuurlijk hadden we allemaal gehoopt op een nieuw duel Nederland-België tussen Mathieu van der Poel en Wout van Aert. Helaas door een blessure van die laatste, van Wout, is dat niet mogelijk. Maar dan nog blijft er een mooi duel mogelijk, denken we. België heeft meer een blok, waar dat Nederland dan één sterspeler heeft. Dus het wordt nog altijd een mooi spektakelstuk. En zeker de moeite waard om te komen kijken. Om ervoor te zorgen dat alle bezoekers makkelijk van en naar Hulst kunnen, komend weekend worden pendelbussen ingezet. 8 woningen zijn vannacht ontruimd toen 2 auto's in brand stonden in de Vincent van Goghlaan in Vlissingen. Er was sprake van explosiegevaar. De brand werd rond 3:30 ontdekt. Agenten zijn gaan aanbellen bij bewoners van het appartementencomplex ernaast. Na het blussen van de brand konden ze weer terug naar hun woning. Een Zeeuws bouwwerk kun je vanaf nu zelf in elkaar zetten. Ik ga de vuurtoren van Westkapelle bouwen, het Hoge Licht, uit Lego-blokjes. Het Polderhuis in Westkapelle vond het de hoogste tijd om de vuurtoren te vereeuwigen in Lego. Ja, vuurtoren is toch wel een beetje het beeldmerk van Westkapelle. Iedereen kent hem wel als je het dorp binnenkomt rijden. En vandaag werd hij voor het eerst in elkaar gezet. En, hoe vind je hem? Gaaf. Hij is heel gaaf om te bouwen en hij ziet er gewoon echt uit als het Hoge Licht van Westkapelle, toch? Je herkent hem. Zeker, ja. Het bouwpakket is niet goedkoop. De toren kost €82,50. Maar dan heb je wel iets bijzonders in je vensterbank. Uitgever René Ruysen in Goes kreeg vorig jaar een oude schoolplaat in handen van de watersnoodramp. Hij wilde er een puzzel van maken. Toen hij erachter kwam dat de mensen op de tekening echt zijn, begon hij een zoektocht naar hun verhalen. Dit boek, De Ramp, is een heel bekend boek. Er staan zwart-wit foto's in over de watersnoodramp. En in dit boek staat een prachtige foto van een sloep waar mensen gered worden. En dat vindt plaats in Rilland, die ook gebruikt is op de puzzel die we uitgegeven hebben. De puzzel bevat een heleboel foto's die samen een mooi beeld geven wat er tijdens de watersnoodramp in Rilland en op diverse plaatsen heeft plaatsgehad. De illustratie, getekend door Ed de Bruyne, was oorspronkelijk bedoeld voor educatieve doeleinden. Hij heeft gewoon wat foto's hier en daar die over de watersnood gaan opgezocht en in één beeld verzameld. Dus je ziet niet alleen afbeeldingen wat in Rilland gebeurd is, maar ook foto's uit Rijschoor, dus uit Schouwen-Duiveland. Onder de mensen die in de sloep zitten blijkt na onderzoek de familie Nieuwenhuizen te zijn, die kort daarvoor uit hun huis is gered. Op maandag kwam de heer Nico de Govouw met een bootje de straat invaren. En toen constateerde hij dat die familie Nieuwenhuizen nog in grote nood zat. Toen is hij bij de sloep hieronder gevaren. En ja, hoe moesten ze dan in die sloep komen? Maar de heer Nieuwenhuizen wist de raad. Toen bleek dat hij nog een trapje had om op de vliering te komen. Dat laddertje heeft hij losgekoppeld en door het raam laten steken. En op die manier zijn ze allemaal veilig in het bootje aangekomen. Alle inzittenden, inclusief dochtertje Marie Nieuwenhuizen met haar blauwe capuchon, zijn daarna naar de dichtstbijzijnde spoorlijn gebracht. Dat lag hoger dan de rest van het land.
Daar liepen ze overheen totdat ze bij de dijk kwamen. En dan konden ze instappen in auto's die hen of naar Ossendrecht brachten of naar Bergen-op-Zoom. En vandaar werden ze verdeeld over het land. En werd een plaatsje gezocht, want ja, naar huis konden ze niet meer terug. Uiteindelijk is de familie na de ramp teruggekeerd naar Rilland. Marie woont er nog steeds en vindt het bijzonder dat de foto is gebruikt voor deze puzzel. Er hangt in haar kamer een prachtige foto aan de wand van die sloep waar zij in zit. Ze heeft er een plakboek van en ze is er heel erg bij betrokken. Maar het is soms voor haar best veel om alles te verwerken. Ruijsen hoopt dat jongeren het leuk vinden om de puzzel te maken. Maar daarnaast hoopt hij ook dat het verhaal van de ramp in leven blijft. Dat ze inzien hoe belangrijk het is om in een veilig land te leven. Hoe gevaarlijk het water ook kan zijn. De jeugd van tegenwoordig weet niet meer wat er gebeurd is. Juist om dat door te geven aan hun. En dan is het natuurlijk mooi als je dan ook de achtergrond weet van wat er allemaal te zien is. Ja, ochtendrood, water in de sloot. En zo geschiedde. Vooral 's middags waren er flinke perioden met regen. Op de thermometer stond 4 à 5 graden, maar door de wind voelde het water koud. Morgen begint de dag met hier en daar mist. Verder is er veel bewolking, maar het blijft wel droog. En er staat morgen veel minder wind dan vandaag. En tot zover deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.